Er schijnt een licht in elk duister dat houvast biedt en troost. Het fonkelt van goedheid. Het twinkelt van liefde. Het brengt besef en hoop. Een mens heeft moed en mededogen, terwijl de een de ander helpt. Het zegt dat kalmte kracht is. Het is veel groter dan wijzelf. Het weet dat wat ons missen moet, ons niet zou kunnen raken. Het helpt ons niet te breken, maar juist om te helpen maken. Het maakt van ballast brandstof om meer uit onszelf te halen. Waar wij vergeten soms, onthoudt het ons. Tussen mens en in mens straalt het. Voor velen een houvast. Voor velen een thuis. Voor velen een anker in zeeën van ruis. Helemaal in tijden van grote onzekerheid vormt dat licht het fundament van ons leven. Onze verschillen verdwijnen niet, wel het gewicht dat wij er doorgaans aan geven. Tussen begin en onvermijdelijk eindpunt is dit de bron waar we uit putten. Het leert ons dankbaar te zijn voor alles. Om onze tijd hier te benutten. We kennen andere meningen, andere regels en rituelen. We zoeken anders, maar vinden elkaar in dromen en angsten die we delen. Het is een brug tussen even en eeuwig, bezinning te midden van zorgen. Het maakt dat we opstaan na het vallen over het pad dat leidt naar morgen. Zorgen kennen zegeningen. Juist in het duister wordt zonneklaar. Dat we in het mens zijn dat we delen, kunnen leren van elkaar. Want in elke duister schijnt er een licht. En al kent het verschillende namen. Onze route is anders. Onze richting is hetzelfde. Vertrouwen. Geloven. Vertrouwen. Geloven. Dat doen we samen.